Goedemorgen Luc. We zien hij op een gedenkwürdige plaats, zeker voor dich, want de kind zei iedere steindingig. En ieder jaar geeft de PR-commissie in ieder geval een seizoensboek uit. En ook dit jaar willen we eigenlijk in dit speciaal jaar op een gedenkwürdige plaats willen we dit ook overhandigen. En namens de vereniging en namens de PR-commissie wil ik eigenlijk het seizoensboek van die afgelopen jaar aan dich overhandigen. Alsjeblieft. Hartstikke bedankt. Ik ben erg benieuwd wie je doet. Ik mag er nog openmaken, vind ik. Ja? Dat gewoon zijn confetti, ja. Wat is het, hè? Serpentine. Dat is super, hè. Gewoon zei. Ja, ik heb het seizoensboek voor me. Dat heb ik juist overhandigd gekregen. En daar staat voor mij een pagina in, het boek ook een stukje heb geschreven. Het zal vast en zeker pagina 11 zijn. En daar stonden een paar foto's op. En die zijn voor mij, ja, die heb ik zelf uitgekozen. Om dit jaar, wat ik heb maken, voorgaan, een beetje een beeld te laten zien wat allemaal gebeurd is. En daar zit je een paar foto's bij die ja, super speciaal zijn. Dus bijvoorbeeld de foto van mij en mijn dochtertje. Café Paulus, boe de steunpilerzitting was. En daar was mijn dochter eventjes erbij, want dat is een rustigere setting. En dan vond ik het heel chic om er even op mijn ei aan te pakken, want ik had er maar heel niet gezien. Ja, en wij zien ik nog een foto staan van de kienavond in Maalberg, hoe ik de nummertjes heb mogen afroepen. Wat ik ook heel erg een super gezellige avond vond. Als je zo een foto staan van de ontmoeting met, ja, ik zeg maar hooglustigheid uit Venlo. Die waren om street gekomen. Dat was echt heel erg chic om naar, ik geloof naar 99 jaar of naar God weet wie lang, weer eens een keer met een andere vastlandvereniging af te spreken hier in Maastricht. Ja, en een foto van mijn zuster en ik op het moment dat ik het begondingspak voor de eerste keer aankreeg. Mijn zuster uit, ja, in de buurt van Manchester woont ze, maar die is geloof ik wel 4 keer een week voor vastelavond naar Maastricht gekomen om allemaal dingen met te kunnen maken. Dan even een foto met mijn pa, vingers in de oren, want ik heb samen met mijn pa het mommeskanoon maken afzeten. Ja, dat was onbeschrijfelijk. Onder andere een foto met mijn schoenprinses Jolien, hoe je een fantastische team met hebben kunnen maken. En we hebben het ook echt met z'n tweeën. En alle andere leumers heen natuurlijk, dat moet je natuurlijk niet vergeten. Maar de prinses en ik hebben een fantastische tijd gehad voor en tijdens de vastelavond. Ook een chique foto met een moorswiefboeg. Iedere prins natuurlijk een krans omheen mag hangen en door het publiek wordt toegejuicht om zich nog meer op te peppen voor de macht die ze gaan pakken in het stadhuis. Maar een hartstikke chique dag en ja, dat vergeet ze allemaal niet. Ook niet het dansje wat sinds een keer deed. Als ze ergens in een bejaardentehuis is, hebben we een verzorgingshuis. En tot de leukjes helemaal veel plezier hebben. En dat ze dan gezellig een dansje deed. Ja, ik vond dat hele leuke dingen. Ja, en zie ik er toch een foto bij stond die ook echt heel speciaal is. En vooral is geworden na de vastelavond. Want ik sta nu op met mijn chauffeur Giel, die helaas na de vastelavond ontvallen is. Fantastische mens, die niet alleen in mijn jaar heel veel betekend heeft voor, voor mij als prins, maar ook voor de prinsen voor mij. En ik denk met enorm veel leuke herinneringen aan hem terug. En er is helaas veel te vroeg vertrokken. Ja, wat zeg ze nou zo gaat nog, hè? Want Giel lag ons allemaal aan het hart. Het gaat chics, wat er nog staat, is ook tot de een foto's van mij en een aantal tempeliers tot van Eelske drinken op het moment dat ik voor de eerste keer mijn Burgondisch pak aan had. En dat die foto's gemaakt op de slaapkamer van mijn dochtertje. Vond ik heel leuk om dat daar te doen. Het is toch een eenmalig iets, dat maakt ze het eindelijk met. En om dat te kunnen doen dan in die kamer waar mijn dochtertje normaal sliep, vond ik super chic. Ik wil u allemaal nog een keer bedanken, want het was onvergetelijk. Dat dragen we de rest van ons leven met. Dankjewel.